die kant op. Kijk dan. Oké. En de high five. Dat soort dingen doet vrij veel tegenwoordig voor de hardloper. Dat er één bal gooi je allemaal over elkaar heen. Kijk dat de stoppen en mannen over elkaar heen rollen, dat is niet te werk. Maar als jullie gaan vallen, dan is het niet. Wat is dat? We gaan even afstellen. Gaan we van 10 naar 0. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Ja hoor. En dan gaan we allemaal hoor. Heel goed. Frans, bedankt. Ging geweldig. Lars, goed zo hè? Volhouden hè? Kom op hoor! Goed zo! Ja, dat heb je als je net laat doen. Ga gaat Pim over de streep. Deze komt er af. Ja, je kan nikken. En Koen komt er al. Koen en Merel. Julian. En Kai de grote arm. Jongen. Dat is knap, hè? Hey, Kai ook over de finish. Ja. Kom op, hard. Laatste stukje. We zitten helemaal doorheen, hè? Ja. Dus Carla. Geef een hand. Kom op. Ja, de start van de 2 kilometer. Maar er worden wel alvast hier geplaatst bij de wedstrijdwagen. Volgens mij staat iedereen gewoon af in het lijstje. Ja, die helemaal afstreng die hals. Meisjes die sneller willen lopen dan 9 minuten, denk het huis wel, hè? Al die kinderen blijven overeind staan. En dan gaan we naar 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Als je nou een beetje weg gaat, dan lopen ze over je heen. Kom Cassie, ga goed! Dat tijden liep voorop, zag je het? Zo hard als die kon, man. Een drukte van je welstier zo. Heel hard. Kijk ja, dat komen ze nog meer. Voor iedereen een ijsje. Alles kan hier altijd. Blijf een half uur staan, zo keer. Ja, dat doen we gewoon in de camera, we hebben foto's en dan komt het wel goed. We hebben foto's, dus de derde meisje is gespot. En de derde man, Stijn van mij. Kijk. Hey. Op de site de foto's gemaakt door Carrie Wilming. En kijk hoe die foto's maakt. Hij gaat door de knieën en dan ziet hij weer wat moois. Ja, ik zie het ook. Ja, ik zie het ook, Carrie.